Ja, dat is het hoor. Ja, nee. Wij hebben wel Dan krijg je een stukje muziek erbij. Ja, wel gezellig toch? Ja, inderdaad. Hey, voor de kindertjes. Wat? Voor de kindertjes. Oh, zou je ook mee Ja, bij de band? even een muziekje maken toch? Ja. Hoort erbij op als Sinterklaas komt. Maar je mocht net een dik komen bij de demonstranten. Nou, ik mocht hier staan, maar ik mag daar niet staan. Nee, oké. Dan heb ik gearresteerd. Nee, wat? Ja, als hardwerker in Nederland dan word je gearresteerd. Ja. Maar je bent net niet eens bij een demonstratie, hè? Nou, ik vind het een beetje kinderachtig allemaal. Dus je probeert dat, wil je het nog verstoren dan met muziek dan? Of zo? Wat is het idee? Nee, ik vind het gewoon leuk om liedjes te draaien. Dus ben je gewoon een lokale DJ? Ja, eigenlijk wel ja. Maar ja, als je de muziek draaien, dan kunnen we net met jaren wat ze zeggen. Nee, oké. Ik weet het, misschien is dat de bedoeling, maar dat weet ik hè. En natuurlijk Zwarte Piet, hè? Dat is ook een feestje, ja. Ja, oh.